Alle hands aan dek. Eendracht. En nog eens eendracht heeft koningin Wilhelmina ons op het hart gebonden. Ik dank u voor de toegenegenheid waarmede gij mij steeds hebt omringd.
arriveert een helikopter met koningin Juliana en prinses Beatrix, die getuigen willen zijn van de finish van deze ijsmarathon. Het publiek is in zo grote getalen toegestroomd dat de organisatoren handenvol werk hebben. Even voor 4:30 breekt het grote ogenblik aan. Dodelijk vermoeid, volkomen leeggereden, bereikt Reinier Paping, de 31-jarige sportleraar uit Ommen, na een tocht van 10 uren en 59 minuten als eerste de finish van deze moordende race. Zojuist heb ik afstand gedaan van de regering. Ik stel u hier Beatrix voor, uw nieuwe koningin. Leven de koningin! Leven de koningin! Leven de koningin!